advies. Als je nu terugdenkt, je bent jong, dat je ouders je hebben gegeven, moeder of vader. En het is je bijgebleven en je gaat ermee door. Weet je, het is vreemd wanneer je anderen advies geeft en jij zelf dat advies moet opvolgen. Dus ik denk dat het advies dat ik eigenlijk nog het meest waardeer, omdat ik het makkelijkst begrijp, is be your own person. Wees jezelf, weet wie je bent, ontdek jezelf, word het eens met jezelf. En hoe noem je dat? Ja, geef jezelf continu die push. Ik denk die ondersteuning en die zelfverkenning. Oké, maar als ik zie dat je 15 jaar oud bent, dan zit ik me af te vragen, weet je wie je werkelijk bent? Lang niet, maar ik vind dat helemaal niet erg. Ik ben pas 15. Ja toch? Ik heb... En toch vind je het een goed advies? Ja. Daarom is het zo'n goed advies, omdat het iets is waar je echt je leven lang aan zou moeten werken. Oké, en hoe werk jij eraan? Nou, er zijn een heleboel momenten waarop ik mezelf verbaas over iets dat ik zeg, of iets dat ik weet, of iets dat ik doe. En ik denk, hey. En soms maak ik een aantekening, of ik geef het een bepaalde plek. En het is leuk om jezelf te zien groeien. En terug te kijken naar video's van mezelf, of dergelijke dingen om die groei en dan denk je aan je moeder of je vader, die het gezegd heeft, het advies gegeven heeft? Nee, het advies is zodanig geïntegreerd dat het mijn eigen advies is. Het zal klinken ver naar hoe noem je dat, wat zij hebben gegeven, maar het is wel een principe. Ik vind je ergens toch een beetje, tussen aanhalingstekens, het blijft het advies van je vader of je moeder. Geef ze toch die grani, de eer. Ik heb er nu een mening aan gegeven. Ik geef die inhoud eraan. Ik maak het relevant voor mezelf. Oké. Het zou een geweldig advies zijn geweest als ik er niet van... Als ik het niet begrijp, heeft het geen zin toch? Maar op het moment dat ik het zodanig kan toepassen en het advies nog steeds waardeer... Ja. Maar welk advies heeft u zelf gehad? Wat is het beste advies dat u heeft gekregen? Nou, het beste advies wat ik heb gekregen, even nadenken, is het advies van mijn vader. Mijn vader had iets, als je ergens naartoe gaat, zegt hij, Emmy kom, wanneer je ergens naartoe gaat, laat iedereen weten waar je bent. Want als er iets gebeurt, moeten we weten dat je daar bent. En als ik daar kom, moet je daar zijn. En soms wil je jokken toch, want je hebt een vriendje en zo. En dan zegt hij, nee Emmy, altijd zeggen waar je bent. En dan gaat het goed gaan. En altijd als ik ergens ga, dan kan ik nog mijn kinderen bellen van, oh, ik ben een beetje laat hoor, ik ben met mijn vriendinnen opkomen wijnen. Dat zullen ze zich afvragen, waarom belt mama? Maar het is een advies van mijn vader geweest van, altijd laat weten waar je bent op welk moment. Want er schuilen gevaren in het leven. Ja. En dat vond ik een heel mooi advies van mijn vader. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.